Maar zo'n 10 uur stiet alles kleer voor de jaarlijkse boerenbrulloft op de Jouwer. En elk is op zijn mooist vanzelfs. Dankjewel. Ja, ik voel me ook heel mooi. En wat ga je nou correct om? Kun je er wat over vertellen? Nou, dat is heel vol. Een witte onderrok en een jurk en een jasje en een schelpje en een puntsjaal. Tipdoek. Een tipdoek. En een vloddermutsen. En vloddermutsen. En dan op naar het centrum om het bruidspeer te tonen aan het publiek. En dit ben ze dan, Ludo en Anke. Ze joggen er prachtig uit. En dat vind ik het publiek. Ik vind de kleding heel leuk. Ja, die oude kleding prachtig. Heel veel werk aan gehad. Ja, erg mooi. Het einddoel van de stoet is Heremastaten, want daar zal het huwelijk officieel sluiten worden. Welkom hier op de Jouwer in het smoekskaadjen Bjemkegrien van Heremastaat. Maar eerst even jongen. Ank en Ludo, trouwen nou, trouwen nou. En dan is het wachten op het ja-woord van de beiden. Ludo twijfelt net. Een wettige vrouw. Anke Bruinsma en haast het voornemen trouw alle plichten na te komen die de wet onder de staat van het huwelijk verbonden had. Wat is daarop die antwoord? Ja. En het mag geen verrassing wezen, ik Anke jouwt haar ja-woord. En zo is het dat voor de 57ste keer de boerenbrulloft vierd wordt. Voor Anke en Ludo is het nog net echt officieel, maar deze wie een mooie oefening voor letter. En voor de douwen, ek.